Over het algemeen is dat wat een mooi vrouw. Grond was erbij. Heel lang stuk. Kan wat je willen, Mike? Fuck off. Spoelen. Smile, you're on candid camera. Ja, wil je nog wat zeggen? We hebben de groeten doen aan Linda. Het is hier heel mooi weer. En over 10 weken ben ik weer thuis. Doei! Oké jongen, het staat allemaal erop. Ja, we zenden het over 3 dagen uit, bij hier en nu. Ja? Hey hoi. Wil je zeggen even dat ze moeten zwaaien? Smile, jongen. Zwaai even. Ja. Zwaai even, je bent op het nieuws. Even lachen. Geweldsinstructiekaart. Het doel van de missie is uitvoering geven aan het vredesplan. Zelfverdediging. Het is toegestaan geweld te gebruiken ter zelfverdediging. Gebruik in alle omstandigheden niet meer geweld dan strikt noodzakelijk is om de opdracht uit te voeren. Leden van vijandelijke troepen die zich willen overgeven, mogen niet worden behandeld. Zij moeten worden ontwapend en worden This ship is taking me far away.
kom gewoon even over hier. Net kwam niet hierover, man. Echt wel. Hey Mikey! Doei. Alles goed? Ja. The beat goes on. Zit de camera, gaat hij nog gekker doen? Oh, kijk. Geloof eens maar niet, stuur je gelijk maar even wat. Dit is tof, hè? Zak er nog op? Nu aan het vloggen. Goed geweest. Over. Stop. Ja, waarom? Moet je de skeletten filmen? Ja, nou hè. Die ligt hier, hè? Weg jongen. Helemaal gek. Nee, verder, naar die bobbels. Wat is er mee heen? Nog een stukje wel. Wat is er mee, homie? Die skelet, die aan de kant. Ligt hier nog wel? Volgens mij wel. Ja, je ziet niet meer veel van. Een paar ribben met Ga zien. Ik heb er in de nood gezien. heel veel kijken. Wacht, weet je die Ferrari stukje weer? Kijk maar, gaat een stukje. Ja. Hoog wachten. Toen wou mijn foto's zetten, dat zat die mafkees in. En weet je wat hun gedaan hebben, die politie? Die hebben met die kop voetbal. Nee. Ja. Nou, ik zie er steeds niks van. Nee, wacht even, die komt hier. Oh, let kijken, het is op een doekje. Er is nog een bloesje mee. Geef je een bloesje. Hier ergens. Ja, dat ligt een beetje, Ja? die bruine ogen. Ja, je ziet er meer veel van. Ja, dat kan wel. En een stukje ruggengraat en nog een paar. Ja, maar die schepen die laat je op de... Jongen, nee. Oh, tip, go. De machine. Jullie taxi. Val allebei. Ik ga nu schieten. Top. Ik word wat. Ik mag wel heel erg op. Ik wil er niks te doen. Ga ik nou op poetsen. Toch een flikker daar. Hoeveel heb jij er gedaan? 40. Lenen, hè? Is van. Goeie. Ik zag heel tijd, ik keek net, zag je van die strepen er langs af.